Noël, hoe kijkt Volkswagen terug op het voorbije jaar? In 2023 hebben we de fundamenten gelegd voor de shift naar e-mobility. Met onze elektrische voertuigen zijn we dan ook aanwezig in de voornaamste segmenten. We hebben de nieuwe ID3, de ID4, ID5, ID-bus en de recent gelanceerde ID7. En deze ID-modellen maken sinds kort ook deel uit van onze Business Edition-strategie, zodat ook onze elektrische voertuigen steeds genieten van een rijkelijke uitrusting, afgestemd op de noden van de Belgische markt, gekoppeld aan het hoogste klantenvoordeel. En wat hebben jullie in petto voor 2024? Midden januari kunnen onze klanten de nieuwe T-Cross, de nieuwe Tiguan, als ook de nieuwe Passat in onze showroom ontdekken. En samen met de recent gelanceerde ID7 maken dan maar liefst 4 nieuwigheden bij Volkswagen. En naast die nieuwigheden hebben we ook de terugkeer van de United-serie. Dat is een speciale serie, volledig afgestemd op de noden van de particuliere markt, die zich net positioneert onder onze Business Editions. En ook deze Business Editions hebben we grondig onder andere genomen met een nog rijkelijkere standaarduitrusting, gekoppeld aan een nog hoger klantenvoordeel, dat oploopt tot maar liefst 77%. En jullie hebben een ID3 en een ID4 aan minder dan 40.000 euro. Klopt, ook onze ID-modellen maken deel uit van een grondig herpositioneringsplan. Zo hebben we de catalogusprijs op de ID3, ID4, ID5 en zelfs de ID7 met makkelijk 5.000 euro doen dalen door de uitrusting te herzien. Niet alleen minder relevante uitrusting weg te laten, maar vooral ook tot voor kort dure opties als standaard toe te voegen. Denk maar aan elektrisch kofferklep, matrix, ledkoplampen, verduisterde ruiten die nu standaard deel uitmaken van onze ID Business Editions. En dat maakt, dankzij die herpositionering, dat we een ID3 als ook een ID4 Pure United versie kunnen aanbieden met onder de 40.000 euro van de particuliere klant die zoekt naar de EV-premie in Vlaanderen. En je zit hier niet alleen. 2024 is ook het jaar waarin ik de fleetvakkel mag doorgeven aan mijn collega David van Bellen. David, welkom. Dag Katja. We kennen jou van bij Mobility Solutions van bij Dieteren. Wat zijn jouw tools hier bij Volkswagen? Wel, ook in 2024 heeft Volkswagen stabiele en zeer competitieve fleetkortingen gehanteerd. Nu, ook denken wij dat de behoefte van de gebruiker verandert en dat we niet enkel nog op de wagen gaan kijken. Dus samen met Groep Mobility Solutions, ons professioneel dealernetwerk en Labox gaan wij ook een one-stop shopping aangaande mobiliteit aanbieden. En wat verwachten jullie van de ID7? Wel, de ID7 heeft zijn verkoop zeker en vast, of zijn start zeker en vast niet gemist. Binnenkort wordt ook nog de brekversie gelanceerd, de ID7 Tourer, als ook een Pro S-versie waar we een autonomie tot 700 kilometer kunnen genieten. Dus ook voor de meest veeleisende mensen aangaande ruimte en autonomie hebben we wat in huis. De wagen wordt ook volledig CO2-neutraal gebouwd. En kortom, eigenlijk voor elk hebben we wat wils. We hebben benzine, diesel, plug-in hybride en elektrisch. Bedankt heren voor jullie tijd. Wij maken tijd voor onze dreamcar van de maand. We hebben het er straks al even over gehad, over de nieuwe Aston Martin DB12 Volante. Die hebben we kunnen ontdekken, maar wij gingen zelf persoonlijk de coupé testen.